Mensen vragen mij wel eens waarom ik zelden reparaties op YouTube plaats. Een belangrijke reden is de tijd die het kost om zo'n video te maken, naast gebrek aan ruimte om naast alle apparatuur ook nog meerdere videocamera's neer te zetten. Nee, zo ziet mijn hobbyplek er echt uit. Een andere belangrijke reden is de complexiteit van consumentenelektronica. Onbekende software, het gebrek aan schema's, de steeds geavanceerdere en daardoor duurdere meetapparatuur die je nodig hebt en vaak vooral de manier hoe dingen in elkaar zitten, waardoor tussentijds testen een nachtmerrie wordt. In dit geval lijkt sprake te zijn van een productiefout of bewust goedkoop ontwerp. Daarnaast is dit een goed voorbeeld van een product dat bijna niet te repareren is, waardoor ik voor de verandering wel een reparatie toon. Dit is dus geen precieze handleiding om dit product uit elkaar te halen als je zelf ook met een probleem zit. Het draait om een Patona DMW-BGG H5RC Battery Grip voor mijn Panasonic GH5 fotocamera. Die kocht ik in 2023 of 2024 tweedehands voor iets van €35 via Marktplaats. Prijstechnisch ook niet interessant dus om te repareren, maar dat vind ik zelden een goed argument. Helaas reageerde de camera niet op de meegeleverde afstandsbediening. Het ging mij meer om de betere grip. Dus dat vond ik niet zo'n ramp. Maar als elektronica-hobbyist blijft zoiets knagen, dus besloot ik er toch naar te kijken. Om slecht contact uit te sluiten reinigde ik eerst alle pogopinnen van de grip en alle contactvlakken in de camera met alcohol. Maar dat hielp niet. Dus dan komt de schroevendraaier in beeld. Ik begon met de afstandsbediening, die alleen te openen is door de sticker van de print te trekken. Als je de sticker warm maakt, krijg je deze waarschijnlijk redelijk goed terug op zijn plek, maar een sticker over schroefjes plakken blijft een kutmethode. Het losschroeven gaf zicht op het innerlijk met A7105 RF-IC en een STM8L051F3 Ultra Low Power Microcontroller. Valkuil nummer 1 was het typenummer van die A7105. Dat A7105 week zo sterk af van de rest van de opdruk dat ik eerst een tijd vruchteloos op diverse combinaties van de opdruk eronder heb lopen zoeken. Met de afstandsbediening zelf leek niets mis. Gevoed met 3 volt uit de labvoeding zag ik de stroommeter op de voeding even bewegen bij indrukken van de knop. De scope gaf voor enkele seconden een duidelijk kloksignaal op pin 3 van de oscillator, waarna de controller weer in slaap viel om de batterij te sparen. Je ziet een sinus omdat een 16 MHz blokgolf op een 100 MHz scope vervormt. Uit ervaring weet ik hoe zo'n signaal eruit hoort te zien en dat is de enige manier om je meting te interpreteren, als apparatuur eigenlijk tekortschiet. Maar of de uitgestuurde frequentie en codering klopte, geen idee. Voor controle van de frequentie van 2,4 GHz heb je belachelijk dure meetapparatuur nodig. Maar dat kon ik op mijn werk op een 12 GHz Spectrum Analyzer controleren, die een nette, stabiele piek op 2,4 GHz toonde. Dus ik ging er met behoorlijke zekerheid van uit dat de afstandsbediening deed wat hij moest doen. Door dus naar de grip zelf. Hier begint de ellende, want alles is zodanig samengebouwd dat je de boel wel in elkaar moet zetten om te kunnen testen. Tenzij je over verlengkabels, ook wel extenders genoemd, beschikt. Ik begon met het printje met de ontvanger. Duidelijk te onderscheiden door de antenne. Ook op dit printje zit een A7105 RF-IC en STM8L051F3, die op data uit de A7105 de sluiter doet reageren. Het enige voordeel? Tussen dit printje en de camera zit verder geen verwerking. Dus met uitmeten welke pinnen schakelen en welke de voeding verzorgen, ben je er. Eerst een visuele inspectie. Ik had toen nog geen microscoop en moest behelpen met macroringen op mijn fotocamera. De A7105 bleek bepaald niet lekker gesoldeerd te zijn. Ik vind het in ieder geval nooit een goed teken als de zijkanten van QFN-behuizingen totaal niet gevloeid zijn. Want hoe is de onderkant er dan aan toe? Daarnaast viel dit op bij pin 1 en 2. Was dit een tinbrug? Eerst de soldeerverbindingen dus. Ik verwijderde de A7105 met hete lucht, maakte alles schoon en herplaatste hem weer. Helaas zonder resultaat. De afstandsbediening deed niets. Daarop besloot ik de voeding te controleren. Beide IC's werkten op dezelfde spanning, 3,3 volt. En die ontbrak. De verbindingen van de vierpolige kabel tussen ontvangerprint en hoofdprint waren in orde, dus de voeding, afkomstig van de hoofdprint, moest het probleem zijn. Ik wist al dat de buitenste 2 pinnen op de connector de voeding verzorgden en die kon ik volgen naar deze spanningsregelaar U6. Wat is dat precies voor onderdeel met 662K? Zoeken dus. Omdat de behuizing SOT23 betreft, blijven er gelukkig redelijk weinig kandidaten over en werd mijn vermoeden van een low dropout spanningsregelaar wel bevestigd. Maar zoals je ziet zijn er meerdere met markering 662. Met verder zoeken op SOT23 marking 662K kwam ik direct bij de juiste uit, een XC6206. Deze spanningsregelaar krijgt direct de accuspanning voor zijn kiezen. Daarom is de keuze voor dit type zonder meer stupide te noemen, want deze mag maximaal 6 volt op zijn ingang zien en een volledig volgeladen fotocamera-accu levert 8,4 volt.
Weinig verrassend, deze was dan ook stuk en op de uitgang stond 0 volt. Een productiefout of gewoon bewust gedaan omdat het net lang genoeg goed gaat? Zoeken dus naar een vervanger. Gelukkig is de stroomopname in dit geval erg laag en voldoet bijna elke vervanger wel. Alleen de pinnen moeten natuurlijk overeenkomen. Ik verving deze door een MCP 1702. Ook een spanningsregelaar met lage spanningsval, maar één met een maximale ingangsspanning van 13,2 volt. Ik koos het type met 3,3 volt uitgangsspanning, markering HG. Ik controleerde de ontkoppelcondensatoren nog, maar die waren in orde. Bij aanbieden van spanning kwam nu netjes 3,3 volt op. Helaas werkte de afstandsbediening nog steeds niet. Omdat de ontvangerprint nu voeding kreeg, zat de fout waarschijnlijk toch daar. Dat printje koppelde ik los en voedde ik direct met 3,3 volt. Er werd in rust zo'n 10 mA getrokken. Dat vond ik best veel, maar ik wist nog altijd niet of er iets stuk was en zo ja, wat. Maar er werd niets warm en er rookte ook niets. Helaas gebeurde er ook niets bij het indrukken van de afstandsbediening. Geen enkele respons op de uitgangen van de controller naar de 2 transistors toe. Met de scope controleerde ik de klok en die bleef stil. Pin 3 van de oscillator bleef laag. Stuk gegaan door het defect raken van de regelaar op de hoofdprint? Het bestellen van een nieuwe klokoscillator bleek moeilijker dan ik dacht en ik wist niet dat er zoveel varianten waren. Gelukkig bleek ik op een sloopprintje een klokoscillator met dezelfde afmeting en frequentie te hebben. Dus de oscillator vervangen. Even controleren met de inmiddels aangeschafte microscoop en daarna spanning erop. Jawel, toen werkte de klok. Maar nog altijd geen resultaat van de afstandsbediening. Ik had inmiddels een A7105 module besteld om het IC uit te wisselen. Het nadeel is dat er software in zit. Mogelijk worden de basisinstellingen door de STM geladen, waardoor elke lege A7105 zou kunnen werken. Maar ook hier een grok. Je raadt het al, een Blanco 7105 leverde niets op. Nu was ik het zat en haalde zowel de A7105 als STM-controller eraf om met de microscoop een goede foto te maken. Omdat de zwarte kleur van de print het volgen van sporen verrekte lastig maakt. Met een datablad van de A7105 erbij kon ik met het principeschema vrijwel alles uitmeten. Alle voedings- en massaverbindingen waren aanwezig. Ik heb geen goede meetapparatuur voor de erg lage capaciteiten her en der op de print, maar ik had in ieder geval nergens harde sluiting. Ook alle weerstanden en transistors rechts, aangesloten op de uitgangen van de controller, waren in orde. Ik had geen meetapparatuur voor de 2 spoeltjes op de print, maar ook die kon ik, met moeite, op mijn werk controleren. Helaas sprong L1 weg bij een poging hem terug te plaatsen. Ik wou bijna een nieuwe bestellen, maar dacht toen aan de modules die ik gekocht had. Ik reinigde alles, plaatste de STM en originele A7105 weer terug en haalde van een van de aangeschafte A7105 modules het spoeltje dat aan dezelfde pin 3, zat. Dubbel gokken, want zulke lage waardes kan ik niet meten en of dezelfde waarde op beide printjes zit, weet ik ook niet. Daarna met de labvoeding testen en met de scope had ik toen ineens interessant resultaat op de uitgangen. Duidelijke pulsen bij indrukken van de knop op de afstandsbediening. Toen alles voor de 80.000ste keer weer in elkaar en jawel, hij doet het. Het kost je uren databladen doorzoeken, meten, solderen en proberen, maar dan heb je ook wat. Maar als u zich nog afvraagt waarom ik dit normaal dus niet laat zien. En oh ja, die afstandsbediening, daar kon ik natuurlijk niets meer mee. Een nogal duur kastje van Hammond, type 1553BBK-BAT, werd een vervangende behuizing. Veel groter, maar die kon ik tenminste goed vastpakken en bedienen. Een vierkant gat en een rubber dome toets uit de rommeldoos werd een nieuwe drukknop. Wat styreenstrips die ik in de behuizing laste, zorgden voor de nodige afstand tussen print en behuizing. Een ruim lijm uit het lijmpistool lijmde het printje aan de strips vast. Het andere voordeel van deze behuizing? Ik was nu eindelijk af van de CR20 nog wat knoopcellen, die altijd leeg zijn op het verkeerde moment en ik zelden op voorraad heb. Hier passen tenminste 2 AA's in. Of, min of meer. Sorry, echt een misser van Hammond dat dit zo ongelooflijk moeilijk gaat. Eenmaal erin krijg je de cellen er ook nooit meer zonder gereedschap uit. Met een mesje werden de richels van het batterijklepje hier en daar weggesneden om iets meer ruimte te maken voor de AA's. 2 dubbelgevouwen stukken kaptontape die aan de achterkant van het batterijvak geplakt werden, dienen nu als verwijderhulp, doordat je de eerste cel ermee naar boven trekt. Daarna heb je ruimte voor je vingers om de tweede er ook uit te halen. Dus